Vasteloven samen. Grabbel kunnen zien dat de prins van Coelbertus, de Nuel en de Veldmuis zijn uitgeroepen. Maar dit weekend werden niet alleen maar prinsen uitgeroepen. God maar eens even met kijken. Kom hier. Ja, zeg gelukkig nog niet iedereen binnen hier. Vasteloven samen. Vasteloven samen. Meneer Barteldonk. Vasteloven samen van Oete Schuitenberg, Severie. Bij hem zit hij eigenlijk? Ik ben Roland Driessen en ik woon in Heur. In Heur, hè? Wat doe je eigenlijk hier? Wat ik hier doe? Nou, ik ben dus de nieuwe bakkers van 2015. En waarom zit ze voor de jullie? Ja. Is dat het hele programma van dit jaar? Ja, dat is voor mij is dat ook een verrassing. Maar dat hebben ze misschien bij gisteren metgenomen. Bij het uitroepen van de Nuel. Ja, ik vind je wel dat je een prachtig programma hebt, als ik eerlijk moet zeggen. Nou, dankjewel. Maar vertel eens even over zichzelf. Nou, ik ben, wat ik dus al zei, ik ben Roland Driessen. Ik woon nu sinds 12 jaar woon ik in Heur. Ik heb de rest van mijn leven heb ik in Remun gewoond. Op de Nassenstraat 52. Veldmoes? Een veldmoes, ja, inderdaad. Dus, nou, ik ben getrouwd. Ik heb 2 kinderen. Lars, een zoon van 15. Kiki, een dochter van 8. Mijn vrouw is Misty Driessen. Ja, dan ken ik al 27 jaar. Daar ben ik nu inmiddels al vanaf 97 met getrouwd. Dat was mijn eerste echte grote jeugdliefde. En daar ben ik nog steeds bij. Dat geloof ik niet, want er is nog meer liefdes of niet? Ja, vasteloven is natuurlijk voor mij ook een liefde. En daarvoor is het ook een droom van mij dat wat uitkomt. En de Bakkersclub is natuurlijk heel weinig waard, maar in de Bakkersadjudanten dat is natuurlijk helemaal niks. Dat klopt, en daar heb ik ook heel goed over nagedacht. Ik heb dus 3 adjudanten. Dat is Stefan Cox, die ken ik al vanaf de LTS in Zwamen. Daarneven heb ik Mario Kemper, die ken ik ook al heel lang. En dan heb ik nog 1 adjudant, ja, dat is François, de Groot van het Bakkershuis van Le Journal. Dat is een heel riet die ze me op hebben, maar zo wat ik dan goed kan opmaken verder is dat ze te voort naar Heur toe moest. Nou, dat denk ik niet. Want ik heb dus ook voor een chauffeur geregeld. En de chauffeur van mij, dat is Nico Kanters. Daar heb ik ja, heel lang met samengewerkt. Vooral in Duitsland, toen ik nog mijn eigen zaak had. Die werd ik 4 jaar geleden heb ik die op moeten geven. Wegens een zwaar bedrijfsongeval. Maar daar ben ik inmiddels al volledig van hersteld. En dat werd dus ook mijn chauffeur. Dus. Ja, toen kunt ze niet dadelijk hier hompelen door de vasteloven. Ik neem aan dat ze door de hervlugs. Ja, vliegen. Dat hoop ik wel. Ja, want dat is te kort zat voor. Hè? Ja, het is echt wel een kort seizoen. Maar ja, oké. Liever een kort seizoen dan echt een lang seizoen. Want nu krijgen ze tenminste wel direct alles lekker achter elkaar. Dan zitten ze er tenminste in één keer goed in. En dan hoeven ze niet iedere keer van, oh, nu hebben we dit. En dan weer een week later, dan hebben we dit. Nu komt gewoon lekker alles achter elkaar. En dan kunnen we gewoon vanaf vandaag, kunnen we tot naar de vasteloven, kunnen we een stuk ieder weekend volop doorfeesten. Verwachten het heel even aan. We gaan kijken naar de verandering, zodat ze bakgeschikt werden. Weer geven gas, weer geven gas, we kunnen bakken zien. Druk over de brug. Nee, over de brug en druk. Leven gevolgen, jong door het schap. De wille toeten van rettige tap. Zeug gaat bijeen en zorg voor een schoon refrein. Eindelijk een volle naad hier voor Bakkerstaan 2015. En wie gaat ze dadelijk door een leven neer? Als Bakkers 2015. En wie hit er dan? Roland ten eerste. Roland de Eerste. Roland de Eerste, dat is, verweet al heel veel van die. En dat hebben ze heel veel laten zien. Maar wat voor spreuk is eigenlijk? Ik heb mijn spreuk, dat is over de brug en terug. Wat hè? Ja, over de brug en terug. En dat wil zeggen dat ik vanuit Remun verkast ben naar Heur. En nu hebben die van Remun, de Bakkersclub, die hebben me weer teruggehaald naar Remun toe. En dan zei ze nog één keer van mij. Over de brug en terug. Zo. En dan gaan we dadelijk eens even terugkomen op die adjudanten. Want die hebben toch wel een prachtig pak aan. Want ik ben helemaal onder de indruk. Ja, dat vond ik zelf ook. Weer geven gas, we kunnen bakken zien de baas. Mooi is als ze weten, dan zijn we niet zo blij. Als het kapje uit, dan buizen ze weer door 3. Rap naar de statieplein. Die vrij is de bakkershoes te klein. Weer geven gas, we kunnen bakken zien de baas.
Dan springen we zie aan zie. Blijf niet stom wie een vaas. Want vier geven hier vol gas. Vier geven gas. Vier geven gas. Van Gubbebrugge zie de baas. Morgen zoals de beter, dan zijn we niet zo blij. Als de kipkepien uit, dan buizen weer tot drie. Weer op nooit statieplein. Die vraag is de bakkershoes te klein. Vier geven gas. Vier geven gas. Van Gubbebrugge zie de baas. Vier van kroeg, nog kroeg, nog kroeg. Iedere dag weer gaat zo voor de broek. Met bakjes aan het kroeg. Die hingen in de stoel. Vier geven gas. Vier geven gas. Voor Gubbebrugge zie de baas. Morgens als het weten, dan zijn we niet zo blij. Als het kipkepien uit, dan buizen we weer tot drie. Weer op nooit statieplein. Die vraag is de bakkershoes te klein. Vier geven gas. Vier geven gas. Voor Gubbebrugge zie de baas. Gubbebrugge zie de baas. Morgens als het weten, dan zijn we niet zo blij. Als het kipkepien uit, dan buizen we weer tot drie. Weer op nooit statieplein. Die vraag is de bakkershoes te klein. Vier geven gas. Vier geven gas. Voor Gubbebrugge zie de baas. Morgens als het weten, dan zijn we niet zo blij. Als de kipkepien uit, dan buizen we weer tot drie. Weer op nooit statieplein. Die vraag is de bakkershoes te klein. Vier geven gas. Vier geven gas. Voor Gubbebrugge zie de baas. Voor Gubbebrugge zie de baas. Dus is natuurlijk heel duidelijk dat Bakkers hier weer de basis van morgen. En zo moet het eigenlijk ook, want Bakkers is eigenlijk de man van de vastelavond uit Midden-Limburg, Oetermijn. Hier staat er Nevelos helemaal in volle naad. Wie heet het, jong? Heel goed. En ik heb er zoveel zin in. Hè. En het gaat allemaal goed komen. Nou, ik ben er niet helemaal overtuigd. Ik ben wel overtuigd van die leedje. Ik hoop dat ze middenhuis aan het cover LVK in Lin. Want ik denk dat ze kans hebben. Daar hebben we voor in ieder geval wel voor ingeschreven. En wie dat gaat lopen, dan moet je 7 februari komen kijken in Lin. Ik weet zeker dat Geer een wildcard kreeg. Dus, maar wat ik eigenlijk raar vind aan het heel verhaal. Ik vind een geweldig leedje. Ik vind een geweldige Bakkers. Alles is helemaal top. Maar waarom hebben die eigenlijk tulpen erop? Eigenlijk moesten ze zingen tulpen uit Amsterdam. Kennen ze dat ook? Wacht even. Hallo, tulpen uit Amsterdam. Tulpen in Amsterdam. Tulpen in Amsterdam. Ja, tulpen uit Amsterdam. Duizend gele en een mooie, allermooiste, wat ik nooit net zeggen kan. Tulpen uit Amsterdam. Voor mij alleen. Oh, Jolie, wat voor mij geweldig, geweldig. Geweldig, jongens. Hey, wat dan? Hey, wat? Zit de jongens hier bij de haard. Hoeven geen wortelen in. Speciaal voor dich. Niet de O van Olaf. Niet de O van Mo. Nee, de O van TV11. Vast verloren samen. Verstaan je nu voor het vertrekpunt waar Bakkers, waarom je eigenlijk vertrekt? Bakkers gaat natuurlijk de voet van de Schuitenberg helemaal naar Statieplein. Want meent je wat dat? Wie is nou zoveel bekbeer? Ik had er niet alles verwacht. Zijn de dorstige hoogheid gezeten nu hier op het Stationsplein? In afwachting bij de nieuwe Bakkers gaat weer. Ja. Heb je er enig idee? Ik heb totaal geen idee. Ik heb een aantal namen gehoord, maar ik weet het echt helemaal niet. Ik laat me gewoon verrassen, net zoals iedereen.
ik heb wel gehoord dat binnen afgeladen vol is en dat is gewoon drukker wie nooit tevoren. Vind ik schon voor de nieuwe.